De zin van het leven toont zich als de zelfgenoegzaamheid gaat barsten. Ook in de liefde. Als iets lastig is, toont de ware liefde zich. Dat hoeven geen grote, moeilijke problemen te zijn. Moeilijke momenten zitten voor heel veel paren in het gewone en het dagelijks routineuze. Jengelende kinderen en boodschappen doen. Ook in kleine, vervelende dingen van alle dag toont zich de liefde. De liefde is dit samen dragen. Daarom is het huilen bij zonsondergang zo betekenisvol. Het verdriet dat niet samen werd gedragen, komt naar boven. Stil kunnen samen zijn en verdriet voelen is heel essentieel. Een beetje ongelukkig zijn en dat gevoel juist kunnen delen. Verdriet en verlies zijn belangrijke scharniermomenten in de wederzijdse verhalen. Er gebeurt iets in het leven. Verhalen kunnen dan uit elkaar spatten of juist door woorden en stilte te weven een liefdevol samen zijn creëren. De liefde toont zich in gewoonigheid. De liefde toont zich in gedeelde verdrietigheid.
zo laat, ik had dat kunnen doen.